Het was gisteren precies een jaar geleden dat, dat Orlando verdween uit jullie leven. Wat hebben jullie gisteren gedaan? We zijn gisteren samengekomen bij het graf van Orlando. Met een groep van zijn vrienden. Daar hebben we eigenlijk nagedacht over wat er is gebeurd. En gewoon samen zijn, omdat we allemaal weten hoe het voelt en voelde. Vooral. En dat is makkelijker en fijner. Zo'n hem te herdenken. Zou je hem kunnen beschrijven voor de mensen die hem niet kennen? Er is veel over hem gepubliceerd, maar wat was het voor een vriend van jou? Orlando. Orlando was energiek. Hij had veel zin in de dingen die hij wilde doen. Dus wanneer Orlando geïnteresseerd was in iets leren, want dat vond hij heel interessant, maar het dan wel zichzelf aanleren, dan ging hij daar ook voor. Hij zette zijn telefoon op het Franse taal, zodat hij beter Frans kon leren. En besloot op een dag alle staten van de Verenigde Staten uit zijn hoofd gaan leren. Heeft hij helaas niet kunnen afmaken. Mm. Stond hij graag in het middelpunt van de belangstelling? Hij had zijn momenten. Ja. Hij was aanwezig, ja. Hij schaamde zich er niet voor. Hij schaamde zich niet voor zichzelf. Hij liet zichzelf graag zien en graag horen. Maar niet op een storende manier, maar hij was trots op het feit dat hij zichzelf kon zijn. En dat zichzelf kon waarderen. Ja. Wisten jullie dat hij afspraken maakte met mannen en jongens via de dating-app, via Grindr? Hadden jullie het daarover? Ja, daar hadden we het wel over. Ja. Ja, daar was hij best wel open over. Ook in de zin van, hij was wel open over zijn homoseksualiteit. Daar had hij geen probleem mee. Daar was hij ook wel trots op, dat hij dat was en dat hij dat kon laten zien. Maar hadden jullie het wel eens over, omdat je dat steeds meer hoort, dat er toch ook riskante situaties kunnen ontstaan, omdat er mensen op die dating-app zitten die hele andere intenties hebben dan iemand te ontmoeten voor de liefde, maar die bijvoorbeeld agressief zijn tegen homo's. Hebben jullie het daar wel eens over gehad, dat er ook misschien risico's aan verbonden waren? Tuurlijk. Iedereen waarschuwde hem wel eens. Ja. De meeste mensen die het echt wisten, die zei dat tegen, maar wat ga je zeggen tegen een jongen van 17 die graag doet wat hij wil doen? Hij had iets gevonden waar hij gelukkig van werd. Dan ga je niet zeggen, stop ermee. Nee. Hij realiseerde zelf ook wat de gevaren ervan waren. En het was niet alsof hij daar geen rekening mee hield. Buiten dat om, denk ik niet dat er een onderscheid hoeft gemaakt te worden tussen Grindr en Tinder, omdat het voor homoseksuelen is. Het zit evenveel gevaar in Tinder als in Grindr. Zeker. En daar hoeft ook geen focus op te liggen. Maar wanneer hoorden jullie dat hij verdwenen was? De volgende dag? Ja. Ja. Op school. Het was toen voor de meeste van ons toetsweek, volgens mij. Ja. Klopt iets niet. Een gevoel. Iets dat niet voor hem was om helemaal niet te laten weten waar hij was. Want hij was altijd wel verbonden met zijn vrienden. Ook om gerust te stellen waar hij was. Maar ook omdat hij trots was op wat hij deed. Ja. Ja. Hij wilde graag dingen met ons delen. En hij wilde graag laten zien wat hij aan het doen was. Jullie zijn hier, er zijn andere vrienden hier. Jullie kennen elkaar allemaal, Pien hier. Wat dacht jij toen je hoorde dat hij verdwenen was? Wat dacht je wat er misschien gebeurd zou kunnen zijn? Ja, het eerste wat ik zei was, hij heeft de trein gepakt naar Parijs. Wilde een momentje voor zichzelf, heeft een hele leuke jongen ontmoet. Maar naarmate er meer tijd verstreek en je meer details komt te weten over zijn verdwijning, dan zijn al die optimistische opties worden gewoon een beetje onrealistisch. Mm. En in je achterhoofd dacht je meteen al van, er is wel echt iets goed mis. Wat uiteindelijk gebeurd was, daar wil je gewoon niet aan toegeven. Dus je had gewoon heel veel hoop, vooral. Dus je hoopte gewoon op iets goeds en dat hij terug zou keren, of dat hij in ieder geval veilig was. Ja.